Dit is de eerste vaart van de scootjesstad Dokkum. We hebben iets uit Laren, Drenthe wij hellen. En we binnen onderwijs speciaal voor hem even stoppen om een interview te doen. En even te vertellen om de reis. We binnen aan mijn hoek of drie in Dokkum. Dat Dokkum een scootje krijgt, dat wil heel lang een wens. En dat leeft ook al heel wat in Dokkum. En op een gegeven moment hebben wij zijn van, dan moeten we dat maar proberen. En dan gaan we er gewoon voor. Waarom hier Dokkum eigenlijk nog geen scootje? Ja, ik heb erg geen idee. Ik denk misschien net zoveel liefhebbers ervoor. Of dat had een meidje mij passie, denk ik. Had het ook een beetje mij de ligging van Dokkum ten opzichte van alle oren scootjes ziel plakken? Ja, in principe wel, maar ik denk het net echt. Want Dokkum is gewoon puur een watersportstad en haast lauw is maar. En dat is wel goed uit de voeten. Had je er een beetje vertrouwen in? Ja, zeker weten. Het is natuurlijk wel het eerste hier, dus je moet wel een beetje matig blowen in je verwachtingen. Maar want er komt naar je bemanning aan boord, je moet getraind worden. Nou, het is een sfeerskip, maar ik heb wel goed gevoel bij de bemanning die er is. En ik denk wel dat het een skip is wat wel redelijk meekomen kan. En hoe wil je hem nou het eerst Friesland scootje gek krijgen? Slaat het dat naar de stad Dokkum? Nou ja, het is gewoon al een visitekaartje van Dokkum, denk ik. En als je hoeveel mensen hadden achter dit idee en het initiatief. Het initiatief is maar, het is gewoon hartstikke goed ontvangen in Dokkum. En Admiraliteitsdagen hebben we een onderdeel van. Zelfs de admiraal Adje, die gaat het skip dopen. Dus we werden heel goed in Dokkum opgenomen. En het is gewoon heel mooi voor Dokkum dat er gewoon, Dokkum staat weer op elkaar. Dokkum komt dit nice. Dokkum zeilt in de IFK's. We zijn op een heel prettig evenement. En er komen denk ik rond de 400.000 mensen die het skip schuren. Dus het doet wel wat. Halve uren vaart met het Dokkumer scootje. Hoeveel is die nou? Ik kan om nog. Ik vind het scootje vind ik mooi, maar dit wordt langer nog. Kelder erbij en weet ik wat. Dus, maar ja, we zijn er. Dus. Ja, voordat je hem zien, dan rit je heen naar Dokkum? Nee, op zich net. Ja, ik ben een keer verkeerd van jou wij. Maar verder, verder ook wel. Ja. RTV